Alle gele bispin. Echt weer? Ja. Dan kan ik hier even onderwij. Oh, Wildo. Het is hier eten. Ik is net alles eten leven. Ik is net alles eten leven. Nee. Ja. Ja. Oh, nee. Ja. Oh, ik heel shit met zaken rond had. Goedemorgen, en hij vlog. Saak had leven naar voetbal geweest en Jelke is druk dwaan in het huis. En Saken helpt hem nog even. Wat ben je man? Zaak is aan het vegen. Asje? Wat best grubbelen in een maat. Ja, en hij is al een stukje door, dacht ik. Die man is ik van alle markten thuis, hè? Oh, doe ik eerst het plafond wel even waar zaken? Ja. Heel even poetsen. Nou, dat helpt hij goed, jongen. En van de mediazaken, wat had je op de planning? Ik kan naar de Lovia. Dan moest je bij de Lovia watchen, hè? Ja. En al die spintjes. Spintjes. Oeh, spinnenwebjes. Ik kan het maar nog even. Wat Dat is spinnen. Zit weer. Al dat gele bispin. Echt weer? Ja. Dan kan ik hier even onderwij. Oh, ik dacht dat het stofjes of zo. Nee, dat is spintjes. Ik ben net heel grutte. Dat is weer. Ik ben net heel erg grutte. Nee. Oh ja, ik zie je in het heenje. Hallo. Zuster? Zo. Doe eens wat. Ja. Hé, nou, die patroon van het mij weer in band wordt, want dan komt het niet goed. Wow. Vet vol, hè? Ik heb van de week al heel veel voortgehaald. Oh, ik dacht het is best stofjes. Ik stier er ook nog onder. Dus ze werkt drukker misschien. Hey, je. En dan komt Memje nooit weg. Nooit weg. Ja, pak hem, joh. Net op me. Jongen, let aan. Ik vind spin net leuk. Stel niet dat. Ik hou van liedjes spintjes. Ik maak zo weet. Liedjes spintjes vies toen net spannend. Ik op zich ook net, maar ik hoef ze net in mijn hier. Nou ja, de man met het druk dwalen. Nou, zie je, ik had hier al wat stukken door. Nou, hier bezig. Tja. Mooi werk, Dirk. Ja, dan hing het ook hier nog niet naast. Jakkes. Zegt ze? Jakkes. Ja, ik zei hem, sorry. De voet is net zo eng, toch? Jakkes. Oh. Ik pak hem. Chanel uit. Hier, nee. Oh, nee. Hier, dit is hem. Dit is hem. Ja, dit is goed. Dit is hem. Hé, daar is het hier. Ja, dat is ook goed, denk ik. Oh, goeie. Nou ja, kom staan eens nog een speeltje dan, ja? Ben aan. Let in de gift pakken, hoor. Ga ik dat doen? Hé, Wiefke. Laten we even zien. Hoe goed is het te draaien? Kom weer eens even. Kom dan. Wist ik even zien hoe goed het te draaien kist, hé? Ja, goed zo. Leuk even een muziekje. Kom dan. Ja, kom maar. Best zwier, hè? Kom dan. Oh, even lekker lezen. Even me komen. Een stuk draaien van me. Kom eens. Kom eens. Ja. Kom maar. Kom op, Wildo. Ja! Goed zo! Ik ben Knientje Bollewintje. 's Nachts dan sliep ik je niet aan. Als de Rijn dan je het ruut slacht, bist du heel dan het bang. Ik ben Knientje Bollewintje. Knuffelknientje voor de nacht. Viels mijn nooske, viels mijn poortjes, viels mijn vuiltje, oh, viels het wel hoe zacht. Dikke roze margje bargje, dribbel drabbel op en del. Op haar nije bargeskwantjes, sierlijk als een boerenzwel. Krullenstutje, margje bargje, kin ek snorkje als een man. Sloeg en wurg in het warme bedje, wiet ze tekeer als malle Jan. Wildo, het is hier eten. Ik is net alles eten leven. Nee, litlas.
boefje. Oeh. Domino. Oké, je moet alle kaartjes over de kop lezen. Een beetje uit elkaar. Kun je me helpen? Ja, ik help. Ja. Oh ja, dan maakt het fjouwer uitziet. Je maakt ook wel fjouwer van mij met bij wij pakken. Zie je maar fjouwer van mij uit. Welke heb ik nu? Welke fjouw krijg ik? Zie je maar fjouwer van mij uit. Oh zo. En doe dan. Die wie van die toch? Krijg je hem die? Ja, die krijgt mij van mij. Maar met mij nog draaien haar. Doe maar steek nog eentje bij haar. Doe maar eens fjouwer haar en met mij fjouwer haar. Dan lezen we deze een beetje aan de kant. Kian Perel met nieuw. Wat leer. Dat helpt me goed. De fjouwe kaart die gaat meest iepen lezen. Dat betekent dat is die shemmeist. Ja, ik zei het toch al. Du wist het exact goed, jongen. De jongste speler mij beginnen. Nou, dat ben ik. Nee, dat ben ik. Oh, zaken mij beginnen. En Shinna meest één in het midden van de tafel lezen. Nou, dat best eerst, dus maak het nou nog niks uit. Als tu je plaatsje lezen kist, maar een nee-kaartje pakken en slast een beurt oor. Als tu al die kaartjes online haast, dan is de winnaar. Nou, dit snappen we wel, hè? Oké. Alleen dit wie voorbeeld? Nou ben ik. Even zien. Zou ik daar in ongeveer? Ja, ik ga een hartje. Nee, die gaat volle. Een hartje, maar een hartje. Ik weet niet zo ik het zien. Heel volle. Het hartje kan on dit hartje. Zo, dat is het. Hé, ik kan. Dat is lekker een hartje. Ja, heel goed. Nou maar net bij. Nou, ik ga dan echt maar een hartje, maar dan aan de andere kant zaken. Zo. Wat is het? Die kan. Ja? Doe ik het hondje. Het hondje aan het hondje. Ik ken niks. Dat was dan een goedje. En even smikken is toch wel. Kapoen. Du hast gewonnen. High five. Nog een keer? Zullen we nog één keer? Ja. Doen we allebei. Nou, met alles door de kant. Pak of vast figuur. De jongste mij beginnen. Dat best doen. Ik doe nooit. Jippa. De ierbij. En een hondje met eerkens. Ja, ik heb een hondje met eerkens. Die kinderen ook. Ja, klasse zaken. Dikkie, dan mag ik hier niet aan. Dan mag ik net een beurt doorslaan, hè? Oké, als je me hier net ziet, de ierbij onder zijn mast. Maar je ziet er direct met z'n om. Zo is goed. Een skipke? Nee. Hij kan een hondje? Nee. Jawel. Waar dan? Oh ja! Ik ga nog in je kaart. Kist toe? Ik ken wel het hartje. Ik ga wel. Hey. Nog een Oké. keer. Nog een keer. Men brengt er net Rolf Jan. Eén keer. Nou, dan één keer. Dan één keer. Hé, waar het nou wint, Ja? die had echt won. Die gaan ook beide één keer won. En waar het nou wint, die is de echte winnaar. Ja, toch? Dit is de finale. Dit is de finale. De grand finale. De jongste mij beginnen. Dat is mijn opzet, hè? Wat tiks, maar had je hierbij? Ja. Oh, nou, ik ken het. Ik ken het. Dan laat me 5 kaarten. Wat zie dikkie. Ja. Ja. Oh, nee. Ja. Oh ja, goed zo. Het hondje. En hondje. Goedje. Wat ga ik direct nog neer? Gewoon. Oh, Zaken is de winnaar van de finale. Geluk mij eens geleden. Best een tapper. Zaken rond het alles. Oh, Ildo in de maxi cozy. En dan brengen we Zaken weer rond, ja. Je voluit erin. Oepsie. Maar naar de wc. Ja, Ik doe deze met de Waar was die sok nog weer? deksel krijg ik nooit zo goed op, want die komt er dan zo tussen. Oh, smet dat even aan. Pak dus gewoon. Oh, dit werkt de trekker soms zeker. Zo. Heb het. Zaken erin naar de wc. Ik de bril even oprijden. Zo, alles aan kant. Hallo. Begin. Oh, ik heel sham met Zaken rond had. Al dat gips natuurlijk van het plamuur spul. Ik had een heel spoor in de hoes. Spoorzoekertje. En nou, ga ik wel altijd doen. Daar gaan ze. Ze hebben beide de voetbalkleren hoor. Ze hadden ze al trainen. Ik zei het je zaken, moest ik hem douchen. Nou, ik bad je toch nog. Kan Joen ook wel douchen? Nou, ik denk, sabot zweten, die ben ik dan net. Dat ken ik wel. Het laatste god in die kleren, dat snap ik wel. Dat zit lekker. Dus ik zeg het Rolf Jan, de voetbalkleren ik nog gewoon hier. Dus die zal wat hetzelfde zijn. Hè.
Ik zal even om een cadeautje voor een jeetje wat we hebben en even een paar bordskipjes helpen. Zo, bordskippen en cadeautjes binnen. Ja, dan kunnen we weer op nieuws. Daar heet die. Yay! Eens even zien wat er al even plamuurd is. Asje. Het plafondje al even. Ja. Ze staan er gewoon, weet het wel wat. Mooi man. Hey, ik zou zeggen, vond je het een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauw toenk omheen. En via het net de chill app te downloaden voor die tablet als telefoon. Hey, want na je chatslag.